Say, kan, Kwame! Ja, mami, wat is het? Kwame, gooi die drum uit! Mami, alam mo roba, mami? Say, ik wou nu jou niet. Gaan! Ja, jong. Gaan! Ja, mami, maar shit, die mensen gaan met Robbie, man. Ja, moet je zien, moet je zien. Ja, met ons zien, man. Ja? Wat doe je? Ja, roep die mensen, man. Ja, wat is het? Worry me, wil fight no? Maar wat is daar voor ons? Ik heb niks, oh, jij maar rustig, Robbie, ik heb niks mee, bro. Say, hij was gasten! Wat is er voor zo'n dag? Dit is mijn kip hier, man. Wat een kop! Say, wat staat er nou hier? Say, lijkt die squash een sublijn. Maat, man. Maat, say. Bimbo. Bimbo. Siap, teman. teman. Cukup na ako. Dali lang nito. Okay, this one. May maak, maak dito. Wees me, ja, man, wees me baas nou. Baby, Ja, baby, nou, man. baby, hij is gewoon, Ik kan het niet opvatten, baby. Baby, hij is gewoon, Wat? moet Die je? man is zo taas, maar je niet, man. Nee, man, Wees me baby. niet baas, zijn, man. Oh, baby, say. Yo, baby, is het hij? Ja? Nee, jongen, man, dat is toch gewoon, baby. Nee, ik Wacht. Zoet is nog bang nou. Nee, baby, ja, kijk hoe leuk hij, man, Ik baby. kan wel bang zijn. Gaat moe uit nou. Ja, nou, baby, man. Run! Yo, kijk hoe leuk hij, man, Dat is mijn man. Bescherm mij. Ik wil nu zo'n kak, jongen, leuk, man. Die mag hem hier erg moe, man. Die mag hem hier hard moe, jong. Hoi, wat maakt hij hier, zei? Een meisje met een stier, mijn bro. Is dat jouw meisje? Ja. Wat is jouw stier? Zijn te zitten, zijn nou horen vat, mijn bro. Nou, waar gaan zij maken? Je gaat niks maken, wanneer weer zei je zo. Oh, ze maakt moeilijkheid. Ja. Ik ga er nog aan moe mee, Als je moe gaat, moe. Wat zien zij? Als je, hoi. Ja, man, is toch gewoon voor mij waar, ik ga maar moe. Baby, ik denk ons eerst toen met trouw. Ah, ze klaar mee. Wacht, man. Baby, luister van mij, man. Zij, is dat jouw pa daar staan niet? Ja, is mijn daddy. Zij, oh, mijn shit, mooi. Ik ga van toen moest het brachten. Moet je van zeer maken, nee? Ja, doe maar met kwaad. Hoi. Deze, nou toe. Half jou maak wat is mijn kralen dik. Wat Baby, wat is er gebeurd? Nee, wacht, waar met dit? Nee, wacht voor jou ook alweer. Dat is meer naar het land. Ja! Ik ben naar het land. Baby, maak vandaag man die repassie, man. Wat fout met jou, zeg? Baby, die repassie. Baby, hier is hij. Oh, is het hij? Sadang! Sata! Baby, wara, hij maakt van mij sata. Weet je, baby, weet je wat? Los mij, it's over. Ons maat, baby. Hey. Gang, man, gang. Kaptein van die Baby, zeilen. aku main dan. Meisje, laat, kwam hier. Oké, wat is het? Meisje, weet je wat staat die man in de droom? Nee, oké, wat is fout met jullie? Meisje, die man is al morgens, meisje, man. Die man is vallen, meisje. Baby, zij is naast landste bug ooit. Oh, jouw bek! Maak je zaakje, man, baby, man. Baby, als hij niet op pauw daarvoor is, die staat hier. Ja, hij is mijn daddy. Nee, die. Hij gaat jongen niet kwaad. Bos, wat doe je? Ja, Wat maak je hier? Ik heb je gezegd om niet hier. ik zat maar in mijn huis. Hoi, zit dat kiezen? Ze zien ik met baby hier. Spat! Oh, ik maak je wat bier nog. Ik gaat op, ver gaat op. Wat is ik? Het is Nederland. Wat is ik? Nederland. Spat! Of ik maak je wat bier nog. Ik zie het die toner hem niet kom je. Baby, ons maak kinders man. Het is nou, baby. Wat is ik? Nederland. Laat spat. Ons gaan in, baby. Mijn broer, afwaai kan hij daar van mij, mijn broer? Zo. Meisje, hij ook zoek jou. Nee, zeg om ik zei is vullis. Hoe gaat zij kan, mijn broer? Broer, ik kan zitten naar die droomklam. Wat zei zij, mijn broer? Zij zegt, zij is vullis. Huh? Ze zijn blij in die droom. Van zij is vullis. Yo, ik val als mijn bro. Broer, zien zij kunnen, hè? Ik zoek hij kan, mijn broer. Meisje, kijk gewoon hier. Ja, ook eens wat zat. Meisje, ik zoek jou hier, man. Nee, mijn bro, ik kan niet mijn bro. Nee, Nee, ik zoek jij kan niet. Jongens, bang verlaten. Ik kan niet meer zo jong lopen, man. Hij niet meer zo jong, man. Oké, ik zal weer jou ook vat. Yo, ik zoek niet meer, man. Meisje, wat is dat? Meisje zijn er aan van mij niet. Die mijn praat, ik het een man. Meisje, ik zoek aan, ik zoek weer jou niet, man. Nee, oké, ik het een man. Zo, wat je gezegd? Het is een man zit daar. Loop zo maar. Meisje, ik zoek aan, man. Ja, mensen maken ook, man. Ik het een man. Ik weet niet wat hij zoekt, wat ik het een man. Baby Jay, hou op je pa, dat Jay. Baby, ga nou. Het is misschien Nederland. Apa, moet ik al uitkijken.
Daddy. Ik kan mama net afkozen nou. My bug, roep haar buiten. Roep even mij. Ja, roep haar Wat? daddy. Ik kan niet van mij roepen. Ik kan niet van mij zoeken. Is daddy bang? Ja, kijk, ik heb hem mis. Hij gaat hem nou wijs, man. Nou, Ik gaan, was in daddy, die man. army geweest. Gaan, daddy, Ik was in man. die army. Gaan. Ik was in die army. Oh, het zei, breng hem mes op mij. Kies mij mes hier. Zie, kijk hier. Ja, maat van deze af dan. Die heeft het oorthuis. Huh? Verstaan ze mij? Ja, ik verstaan Het jou. is mij gewoon, toch? verstaan jou. Ze gaan mij gaan koop. Ja. Het is mij mensen buiten. Wat is ik? Nansalan. Ik is in Ansalan. Ja. Maat, zie. Maat van. Ja. My bug. Waar is daddy nou? Kijk hier, hij gaat om gaan koop en hij gaat langer weer blij. En interesseer, dit is oorzuis. Wat is het? Ja, lekker kan het lekker kunnen Maar smaken. my so. Nansalan te zeker. Okay, sit af hy ding. Kyk jy okay? Kan jy nie gewoon my bug gaan roep aan nie man asseblief? Ik ga En waarom? Hy is nonchalant, man hy weet. ja. Yo, wat kan jij? Zet af mijn kak. En noem me niet dat jij hier niet. Mijn honden. En wat zoekt zij hier? Yo, laat het van mij rustig. Oh, die man brengt mij laat. Yo, die man brengt mij laat, mijn broer. Ik ben net aan. Wat is die nu aan? Phone my bro. Giet zo even van mij. Maas van mijn honden af. Ik is oren. Ik oren van. Ik oren van, man. Ik oren van. Ah, ik ben net aan. Hoskal, waar is je bak? Okay, ek het 'n bug, daar staan hy, hoe kom? Ah, hij gaat nou zien. Okay, waar dan ze? Je bakken nou fuck! Nou moet je van mij vat. Nee, okay, hy was in my bug, hy nie. Hier staan my bug. Ah! Wat die jongens die? Hy wil almal speel. Mijn broer, waar is de location? Wacht, is die kant toe dood? Als je die kant toe niet. Hier, mijn bro, ik heb daar niet voor. Waarom? Nou, het lijkt die kant Als toe. die kant toe. Oh, Zeg me dat ze het na de plek is. wacht, mijn bro, wat? Die wifi weg, geef mijn bro. Moet je wel mij zeggen? Oh, ze is los die Wacht, dota. mijn bro, die wifi, man. Die wifi signal. Wacht, man. Kijk, is die kant toe. Alles is nabij al mensen. Kom eens, loop. Mijn broer, hier is je mensen, hier is een dam. Oh, donen, als ze in de desert. Eens loop, eens gaan. Oh, je komt er man solo bij mijn bro. Oei, pas zegt er het op, zie je man. Oh, maar niet aan mijn bro. Die maken me van. Yo, schiet daar door, Frank. Mijn hops. Mijn bro, je mensen, ik een zij fight, mijn bro. Oh, als jullie man smaak fight samen, ja? Nou, ik smaak die fight, ik zie het niet met z'n mijn bro. Nee, mijn bro, ik kan elkaar no moe, mijn bro. We spelen zo niet, mijn bro. We spelen met fight, is aan mij zien, zij. Ik heb van mijn heen zo moe. Wat zij? We spelen zo samen, mijn bro. Ik wil een paar moesten klappen, nou. Ik wil me niet sieren zaken, mijn bro. Ze lijkt sieren zaken, mijn bro. Ik wil niet met z'n, mijn bro. Oh, ze zal elkaar met dangen niet zijn. Ze zal elkaar met dangen niet zijn. Ik zal hard moe zijn. Met mijn dangen, zo naar mijn dangen, wat zij? Wat zij? Ze zal lijkt die, wat zij? Ze zal lijkt die, mijn oor. Ze lijkt die. Yo, lijkt die. Ze zal lijkt die, want ze lijkt die. Oké, kom maar hier. Ja, meisje. Nee, wow. Wow. Jij lijkt hem lelijk nabij, hoor. Jij lijkt lelijk. Yo. En lijkt jij wel meer attack, wow. Oké, hou je distance aan mij af. Move. Ik zoek weer jou niet, oké. Move. Ja, ik ben ver af, ik zeg mooi, maar nabij. Ik zeg, hi. Ik zeg, hi. Ik zeg, hierna. Move, oké, move. Zoek je dieren mee kan je. No. Meisje, wat zijn er van mij heen niet? Oké, ik wil niet voor jou heen niet. Hoe kom je niet, meisje? Wat is er hier wit? Ja, ik ben wit. Van, ze is te lelijk, oké? Ze is te lelijk. Ze is te lelijk. En misschien lelijk en te lelijk. Ze is te lelijk. Ja, de mami, ik is een moeg nou, jong. Van wat? Van naast hem al nog? Ik zou verstaan van je bek stunk. Yo, mami moet niet zo zijn, man. Mami is altijd zo. Ja, nou, mami is nog altijd honger, man. Nee, jare kind, jong. Jij friet hem nou te veel, jong. Zij nou net geëet. Nou, wat heeft jij eet? Nee, jij is tijd gefriet, jong. Je gaat zo met de ijskast voor je bak. En zeker als je een meisje vat, dan gaat hij zeker die meisje ook opfriet van. Jij blijft friet, jong. Jij blijft friet, dat blijft dus honger. Mami, ik ben famous, man, mami. Mami, ik heb klomp followers. Ja, nou. Ik kan zien, ja. Mag eens follow op elkaar, ik kan zien. Ik kan exactly zien. Yo, mami, je moet niet zo zijn, man. Je is altijd zo, man. Mami, hoe kun je wifi starig, mami? Moet niet komen klauwen, wifi niet. Zij betalen die dingen. Los me starig, wifi gaat focussen op de school gaan. Zij is te starig, ibu. Op zoevies, man. Mami is altijd zo, man. Mami, mijn meisje meer los, mami. Met jouw gezicht, jong. Ik is verbaasd het zo lang gebleven, jong. Jorre.
Mami om zo, mami is altijd zo, man. Mami is altijd zo. Mami, ik heb een meisje, mami. Ja, ik wonder wat de ding zo van jou vat, jong. Ja, ik wil kijken wie is die ding, jong. Ik kan het niet geloven, die is nog weer een rot. Of een bos, een rot. Maar als een rot, ik weet niet wat een rot is, maar als een rot. Mami op zo is, mami is altijd zo, man. Mami is me voor even, man, op zo is. En kijk, je kant, wanneer betaalt zij jou rent? Rent? Hoe bedoel mami nou? Nee, ja, van zo'n cijfer, lijkt het voor 12 mensen. Ze beginnen betalen, ze moet beginnen betalen. Nee, man, mami op zo is, mami is altijd zo, man, op zo is, man. Dus mami is een kant, man. Facebook. En zo WhatsApp. TikTok. Nee, kan, ze kan me nog opbouwen, nou, ze kan me nog opbouwen. Ze gaat niet mooier raken. Ze gaat niet mooier raken. Ze is klaar, lelijk. Mami moet niet zo zijn, mami is om een schof, man. Je altijd, mami, man. Mami is altijd zo, man. Yo, mami, ik is moe genoeg. Ik ga nog gaan slapen, nou, mami. Nee, jaren, zij doen absoluut fuck op bij de Ze moeten liever een meid gaan krijgen. Van nee, jaren, zij doen niks. Ze kan wel moe zijn om niks te doen. Ze is moe van niks doen, niet. Nee, jaren, gaat zoeken uit een meid. Yo, mami is om een schof, man. Mami is om een schof. Nee, ja, de loop, man. Mami is om een schof. Ja, altijd. Mijn kind kom ja op gewoon mij. Mami, ik is gewoon bizar. Zij bizar met wat? Van zo ik laatst als je net weet, zij niet. Ze zei me, bita mij ja op, nou. Van anders is ze niet vanavond, toe was zij. Zij is ons bizar, ja, ze zei bizarheid, man. Zo zij is me nog die bizarheid, man. Het is fijn, mami, help, man. Mami, help.